Welkom terug bij het kanaal van Harry de Ferryman. Ik ben Harry. En vandaag een hele andere video als dat jullie van mij gewend zijn. Ik heb het van de week heel erg druk gehad. Als jullie mij volgen op Facebook, dan heb je dat kunnen zien. Het ging van de week niet helemaal volgens de planning. Maar ja, soms heb je van die weken en het filmen is erbij ingeschoten. We hebben van de week de veerpont van Maasbommel teruggehaald van de werf. En dat wou ik eigenlijk filmen, maar ik heb in de ochtend heb ik twee printjes zitten maken voor de veerpont ooien. Dat moest gebeuren. En die had ik klaar en toen ging het mis. Toen had de veerpont ooien een storing. Er was een kabelboompje doorgeschuurd bij de motor. Kan altijd gebeuren natuurlijk. Die is een hele heisa. Alleen ik was niet in de buurt. En mijn collega, die is geen elektromonteur, die kreeg het zo gauw niet gevonden. En toen hebben wij besloten om om te wisselen. Dat hij naar Graven zou komen, dan waren wij in de buurt. En dan ik naar Ooijen toe. En hij met de pont en het nieuwbootje verder. Zo gezegd, zo gedaan. Hij kwam netjes in Graven aan en ik reed er vanaf. En toen bleef mijn dynamolampje branden. Ik keek gauw even, was de multiriemer afgelopen. Nou goed, de auto is omgeruild. Ik met zijn auto naar Ooijen, was gelukkig plots had gerepareerd. En toen ben ik terug naar Meegen gereden, daar waren ze in de buurt. Ben ik in Meegen weer aan boord gegaan en we hebben hem meteen omgewisseld. Maar al met al was het wel een dag van bijna 14 uur. Nou, vrijdag nog eens goed naar de auto gekeken. Was de radiator ontzet. In mijn vakantie heeft er ongeluk iemand tegen een paaltje aangereden en de radiator door ontzet. Dus, auto weggebracht, had ik geen auto. Dat is allemaal lastig. En toen ben ik de rest van de dag op kantoor bezig geweest. Nou, zaterdag in de namiddag nog weggemoeten. We hadden de breekbouten afgebroken van de pont. Ook weer gerepareerd, zaten we net midden in een onweersbui. Dus het is precies eentje geweest op zaterdag. En ik zat er middenin. Maar goed, allemaal hebben het allemaal overleefd. En tussendoor ben ik nog met wat je hieronder bezig ziet bezig geweest. Met een tekening van een nieuw te bouwen pont die we voor volgend jaar willen realiseren. Het is ongeveer dezelfde pont als de Amalia. Tenminste, het casco is hetzelfde, de kleppen en de uithouwers zitten allemaal anders. Dus het is een andere veerverbinding wat er moet komen te liggen. Met de afmetingen zoals je hier ziet zijn hetzelfde als bij de Amalia. Die is ook 21 meter lang en de lengte over alles is ook 36 meter. De breedte van het casco is 10,60 meter. De breedte over alles die wordt iets smaller dan de Amalia. Die wordt 13,2 meter. De Amalia is 13,6 meter. Maar dat heeft alles te maken met de veerverbinding waar die komt te liggen en dat de blokken waar de kabels in hangen anders komen te hangen. Nou, de holte die is iets groter dan van de Amalia, 2,5 meter. Bij de Amalia is die 2 meter. En het dek daar loopt helemaal bol. Dat er geen water op blijft staan. En op het eind is de holte nog 1,95. Dus er zit zeg maar 10 centimeter bolling in. Het draagvermogen, dat is voornamelijk 70 ton. De pont die nu op die weerverbinding ligt, die mag 49 ton hebben. En tegenwoordig die tractors die er rondrijden, die zitten er zomaar tussen die 55 ton wegen. Dus en dat kan dat niet en dan bouwen we deze pont. En dan kan het weer wel. Nou, passagiers hebben op de meeste ponten zijn dat 100. Dus die ben ik ook nog aan het tekenen geweest, tussendoor. Bovenaanzicht. Dit is het zijaanzicht. De hut wordt lager dan van de Amalia. Heeft daar geen enkele functie om omhoog te staan. Dit is vooraanzicht. Nou, hier staat wel een motor ingetekend, maar dat wordt iets anders. Die pont maken we diesel-elektrisch. Half hybride. Er komt nog een gedeelte accu's in. We hebben gekeken om hem helemaal elektrisch te laten varen. Maar dat is nu nog niet haalbaar. Want het is gewoon veel en veel te duur om dat te realiseren. En ja, het moet wel betaalbaar blijven. De kleppen, zoals je hier kunt zien. Bij de Amalia lopen die van hier af gewoon rechtdoor. Deze worden ze versmalt.
Dat heeft alles te maken met de veerstoep waar we aan moeten liggen. De pont die er nu ligt heeft ook gewoon brede kleppen. En die wringen er eigenlijk kapot omdat die stoep niet helemaal recht ligt. En deze worden mooi bejongd. Dan komen we beter aan op de stoep. Dus dit soort werk doe ik er ook nog bij. Nou, volgende week komt er weer gewoon een video zoals ik ze altijd maak. En er is mij niets verder dan te zeggen tot de volgende week. En zoals wij hier in Brabant zeggen, houden.